Welkom bij de eerste aflevering van Venray in Beweging. We beginnen vandaag met ik zie weer je applaus. Zo. Wat er nu bij. Frans, ik heb vergeten iets te zeggen steeds. Niet vergeleerd, hele vaak niet geleerd, is van niet. Er is veel verhaal, door van de eerste. Ik maak een rug, het is niet verleerd. Mijn woorden, mijn taten, mijn leven, mijn schade om. Die duurde haast. De weekend maakt de toer. Geen rijden hierop. Het lichtje dat schiet. Viola rosa. Steeds weer opnieuw, achter elkaar. Het
Dat is genoeg. Dan gaan we zitten, sorry. Gaan we zitten. We gaan verder met oefeningen op de stoel. Je gaat uitgestrekt zitten. En beginnen vervolgens met het draaien van je linkerbeen. Vanuit de wervelkolom, gestrekte been. Maak ze zo groot als voor jou mogelijk is. En stop zodra je pijn voelt. Dat is een belangrijke gegeven dat je moet luisteren aan je lijf. Draai de andere kant op. En stop met dat been. We pakken het andere. Rustig beginnen. Neem een ruimte die je kunt gebruiken. Mag hoger zijn, groter zijn. Draai de andere kant op met hetzelfde been. Rust voor beide benen. Kom maar rechtop zitten. Ga met je linker elleboog naar je rechterknie en je rechter elleboog naar je linkerknie. Laat je naartoe vallen en probeer zoveel mogelijk in de richting te komen. Je hoeft er niet te komen. Als het kan, is dat mooi meegenomen. Adem uit. Als je naartoe valt, laat je gaan. En maar vallen. Stop in ieder geval altijd op het moment dat je voelt dat er iets niet klopt met je lijf, duizelig wordt of een ander gevoel krijgt. En stop maar. Gaan we onderuit zitten. Eén been haal je naar je toe, één voet haal je naartoe, het andere been gestrekt weg en je wisselt. Dit zijn bovenbeen en buikspieren. En rustig werken. En stop maar. Ga weer rechtop zitten. Laat je ene hand over je hoofd heen gaan. De andere hand zakt naar de grond. Je hoofd blijft tussen de armen. En ga zo van links naar rechts. Ga zo ver als je kunt. Zo ver als je durft. Niet van de stoel vallen. Maar dat gebeurt meestal niet. Laat je helemaal gaan. En adem zo nodig ook hierbij uit. Zodat je nog net iets verder kunt. En stop maar. Blijf zo zitten. Haal beide knieën even naar je toe en tik ze met, komen los van de grond, de voeten komen los van de grond en tik met beide handen je knieën aan. Zijn bovenbeen en buikspier ook weer. En stop maar. Je armen gaan zijwaarts. En je maakt ook zoals net bij de benen kleine cirkelende bewegingen. Rustig draaien. Kijk of je dat gewicht kunt dragen van die armen. Draai de andere kant op weer.
En stop maar. Blijf zo zitten. Je voeten gaan gebogen, wel de benen gebogen, gaan links naar rechts. Buikspier ook weer, bovenbeenspieren. En stop maar. Blijf rechtop zitten. Zet je handen op je bekkenrand en kantel je bekken naar voren en naar achter, naar voren, naar achter. Probeer je dat tussen de schouders stil te houden, dus dat je alleen voelt dat je onderrug beweegt, dat daar de beweging wordt gemaakt. En stop maar. Ga rechtop, blijf rechtop zitten. Probeer zo recht mogelijk te zijn. Steek je armen hoog. Laat je vervolgens vallen en laat je rug instorten. Weer langzaam omhoog brengen, je armen. Je rug rechten. En laat alles vallen. En nogmaals. Armen hoog. En laat alles los. Blijf rechtop. En draai je schouders. Zo ver als je kunt. Doe het rustig aan. Benut de hele bewegingsmogelijkheid die je hebt. En draai ik de andere kant op. Bedankt voor de medewerking en tot de volgende keer.